Richtje. Mooi Rens en Janko. En links is Sanne. Rens en Janko. En Richtje. Nick. Sally. Sjerkje. En Sanne. Kom Sanne! Ja. Nee. Nee. Oh. Mislukt. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Kun je Bix pakken? Even rammelen. Kom maar. Hop, hop, hop. Misschien kun je door het weidje lopen en dan op de andere kant achter hun komen. Dat je achter ze komt. En straks de deuren even dicht doen. Als ze binnen zijn. Goed zo, Richtje. Sanne. Een Sjerkje. Nou, poging 2. Toe, kom op. Hop. Ik heb hem. Ja. Schoonmaken. Anders mag je ook in de box staan. Oh ja. Dat doe je al. Vertellen, welke merrie? Ja, dit is Ja. Richtje. Richtje. Dat is met heel goed film bij de teun. Van Teun. En nu komt een nieuwe teun in. Komt nog een Teun. Mooi voetbaltje toch? Ja, wat dan? We houden even komt terug. Welke stuk hoor? Ja, hij komt zo bij. Ja. Doe je het? Ploep.
Slijmiddel. Mhm. Stuthalder. Siemen. Mhm. Perfect English. Stuthalder. Een stuthalder. Kom hier maar even staan. Goed in beeld. Zo? Nou ja, ik weet niet. Zoiets? Dat is allemaal lang niet. Lekker warm. Ja, dat is ook wel lekker. Lekker hengsten. Wat? Het is lekker hengsten. Allemaal, die goed slaapt van de weekend. Ja. Dan is het moeilijkst. Ja, dat is moeilijk. Ja. Ik doe het. Ik ken het nog. Verleden uit, hè. Moet beter worden. Hoe duurt het? 4? Of hoe Ja, zeg ik dat 4. Tadaa! Jawel. Dat is het. Tadaa!